Sinterklaasje, bonne, bonne, bonne. Hoi, welkom in mijn keuken. Ondertitel van de video, kerst wat wij hier wangen. Wij gaan oranje koek, piepernoten maken. En nou jij ik daar al denken, wat binnen oranje koek, piepernoten? Dat bestaat helemaal net. Klopt. En daarom maken wij dat doen, want piepernoten is een Nederlandse delicatesse. Oranje koek is een Friese delicatesse, dus Bom. sowieso is dit lekker. Ja, nee, weet ik eigenlijk helemaal net, want dit bestaat dus net, dus ik heb geen recept. Dus ik weet net wat ik nou dwang in, maar we zullen het beziekje. En ik heb alles al klaarzetten, delzetten. Ik ben helemaal in de sfeer. Dus let's begin. Oké, we beginnen met het maken van amandelspijs, want dat zit onder de binnenkant van oranjekoek. Hoe maak ik dat dan? Mooi, 150 gram amandelmeel, 150 gram suiker, een heel ei, ik weet net wat maar horen, helft lamast, en maar de rasp van ongeveer 1 sinaasappel. En dan gaan we mixen. En ik wil je met een hand mixen. En deze deegbal doen we nou in de koelkast, zodat het even rustig in. En dit is dan amandelspijs. Dan is het nou tijd om de piepernoten te maken. En daarvoor moeten we even naar het gas van huis. Want wij smelten nou 150 gram bruine bassensuiker. Maar 6 lepels melken. Mooi. Giet je nou 250 gram honing bij. En dat is dit hele potje. En dan mixen we nou in een orenkom bloem, zout, speculaas, kruiden en anijszaad. En bakpoeder. En dan het honing suikermengsel. Wauw. En dan nou lekker mengen. Oké, nou heel lang kneden heb ik eindelijk deze deegplak. En deze giet nou voor 30 minuten in de koelkast. Oké, de dit erbij. Ik heb de bakplaat al dellooi. En de oven is al ontvoerd warm. Want het is nou tijd om de baltjes, de kruidnoten te maken. Hier is het kruidnotendeeg, hier het amandelspijs. Ik zet de baltjes van maken. Dan knallen we ze de oven in en dan zien we wat er gebeurt. Ik doe nu ook gewoon een beetje kruidnotendeeg, amandelspijs erin en dan dichtvouwen, zeg maar. Het worden even, maar ik heb alle piepernoten vormen. Zoals je kent is er wel een grote variatie in formaat. Maar nou ja, ik weet net wat werkt en wat net. Dus we zitten. Ze zien er wel redelijk kleer uit. Dus dan moet ze nog één alcohol. Oké, de piepernoten binnen al alcohol. Maar ze willen nog net kleer, want oranje koek heeft altijd zo'n mooi roze randje. Dus dat zit nou ik mooi glazuur. Tada! Dit is nummer 1. The next day. Nou jongens, dit is we de oranje koek piepernoten. Ik vind ze er wel mooi uit. Sommige die hebben geen glazuurtje, sommige wel. Ja, sommige ben liet, sommige ben grut. Ze zijn dus al hier wat verschillend, maar dat maakt net uit, want wij als meisje ken ik. Dus ik pak er in en wat slagremmen, want bij oranje koek jet ik slagremmen. Dus op deze piepernoot jet ik slagremmen. En dan zien we een probeer. Hey! De mega grutte piepernoot oranje koek smaak. Tegieter. Wow. Oké, het is meer oranje koek als piepernoot. Maar dit is wel gewoon een oranje koek piepernoot. Er is juist de amandelspijs zitten. Maar nou, ik vind hem echt goed slagen. Ik ben wel benieuwd wat oren ervan vinden. Gatse en Willemien. Willemien, dan maar beginnen. Tas toe. Oh, goed. Pepernoot. Ja, maar wat voor smaak denk je dat het is? I don't know. Oké, Gatse. Ah. Tas toe. Goh. Zie je het? Goh. Apart. Wel lekker. Oh, oranjekoek. Yes! Ja. Oranjekoek. Ja. Ja. De oranje koek piepernoot. Oranjekoek. Nou. Wat vind je ervan? Wel lekker. Leuk, zo'n toefje crème er nog op. Ja. Ja. Nou, top. Leuk.